De keiknappe kweekmiddag is de liedjesmiddag voor de Kinger in Meijel. Zonnig werd het voor de 18e keer georganiseerd door de Kieverloed. Bijna 100 jeugdige artiesten, vertegenwoordigd in 16 groepen, brachten hun liedjes ten gehore. Ja, de keiknappe kweekmiddag die hebben wij in de leven geroepen 18 jaar geleden al. Om vastenavond te maken voor de jeugd. Voor de jeugd van, vanaf groep 1, 2 tot en met 15 jaar. En zoals ik vandaag het kan zien, een enorm succes. Al 18 jaar lang dat we dit doen. En het is super vastenavond vieren voor de jeugd. Ja, de groepen maken eigen melodieën maken, maar maken ook op bestaande melodieën een tekst maken. Ze maken ook gewoon een liedje van de liedjesavond nazingen, helemaal coveren. Dat is helemaal vrij in. Eigen tekst, eigen melodie, helemaal vrij in. Wat is de gedachte erachter? Ja, eigenlijk voor vastenavond voor de jeugd op gang te brengen en daar te betrekken. En we doen dat schon samen met de Keisjeut het Meijel. De onthulling van de Keisjeut, de prins of de prinses of de vorst of de vorstin van de lekkere school, die werd hier ook onthuld. Ja, en dat is één groot festijn waar, denk ik, de gemiddelde kind van de lekkere school echt wel op zit te wachten. De nieuwe prins van de Keisjeut 2016 is Arjan van Rooij. En er is hij dan, onze prins Arjan. En vorstin Isa. Prins Arjen en vorstin Isa werden uitgeroepen als nieuwe heersers van de Keisjeut. Na het uitroepen van de prins en prinses ging de liedjesmiddag verder met de optredens van de Kinger vanaf groep 6. Ook de Prutserkus deed met. De groep staat zonnig in de finale van het Kinger Vastelovens Liedjesconcours, het KVL. Wij zijn ontstaan omdat ze bij elkaar in de klas zitten. En wij deden met iedereen die, ze begonnen met 2 kinderen die meededen. En toen is de groep steeds groter geworden. Want hoe goed ziet je nou? We zijn met 10 man, dus zo redelijk groot. En ja, het is heel leuk om mee te doen. Je moet eerst een voorronde meedoen en als je dan door bent mag je naar de finale en dan moet je naar de studio je liedje opnemen en dan mag je naar de finale. Met welke nummers tot gezongen in de finale? Wij knallen de vaste lovend in. Dat is het nummer wat je vorig jaar hebt uitgebracht, hè?
Ja. Dit liedje gaat over dat je ontploft bent. Ja, bij een ontploffing en dan ben je helemaal ontploft en dan, ja. Vorig jaar was het over cowboys. Ja. En dan waren we... En dan hadden we... Ja... Het is eigenlijk heel leuk om dan ineens zo op te treden en dat je dan ook nog door bent. Ja, goed, ik heb even opnames gemaakt en het is volle bak. Ik denk dat er gauw 400-500 man binnen zijn. Daar zijn we hartstikke gruts op. Dus ik zou zeggen, PNM, alle verenigingen, doe mee. Zorg dat de jeugd de liedjes kan maken. En ik wil ze allemaal uitnodigen, hier in Meijel, om de eerste PNM jeugdliedjesavond of liedjesmiddag te organiseren. Dat zou super leuk zijn. Kijk voor de winnaars van de Kei Knappe Kweekmiddag op omroeppnm.nl.